Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Frans Teunis uit Maastricht. Scheng on de Geng en Teunis zien ein. Het liedje geldt nog altijd als de grootste Nederlandse vastelovens-hit ooit. In 1995 en 96 stond Scheng on de Geng 26 weken lang met een nummer 3 notering als hoogste in de hitlisten. Als je naar de mega top 100 kijkt en je ziet dan tot Igor op 4 staan en Bryan Adams en Michael Jackson op 5 en 6, ja, dan begint het toch wel te zweten. In de goede zin van het woord, snap je? Ik heb gezeten in de oudejaarshow met de Nachtgraven, met andere revue, met Marco Bassato, met Guus Meeuwis, met Vroeger, noem ze maar op allemaal. Ja, dat is toch prachtig als ze ertussen staan. Hey, Shane! We gaan zingen! Het idee om wat te doen met het liedje Scheng on de Geng wordt Frans Teunis aangedragen in Gulpen bij een optreden in een café. En dan komt de kastelein, die komt naar me toe en zegt: Frans, ik heb een liedje, we moesten eens opletten als ik dat dadelijk opzet op een cassettebandje, wie de lui daarop reageren. En op een gegeven moment zet dat ding op en meteen iedereen na het introotje. Want het origineel is, wir zitten hier am Tisch und wollen fröhlich sein. Wir sitzen hier am Tisch und wollen fröhlich sein. We zingen ja, zo ja. En dan ging iedereen. Dan zegt dat tegen me, neem dit dan eens met. En dan kijken ze of ze dan niet gaat met kunnen doen. Hey Slavko, speel ons eens! Slavko Avsenik, de Sloveense accordeonist en componist, die schreef het origineel. Ik denk, je moet dat zo snel mogelijk maken, die tekst natuurlijk. En toen in die periode had ik Genske Kraft, de pa van Beppie, die begeleidde me in alle dingen wat ik bij Milestone deed, begeleidde Genske me. Maar toen had Genk eigenlijk niet zoveel zin. Als ik het ouder was, ik heb dan nu ook 68 jaar binnen, dan functioneert niet alles wie het moet zien. Dus Scheng wou eigenlijk niet meer spelen. En toen ik die nacht toe zat, toen dacht ik aan. Ik denk, Scheng, ik ga Scheng eigenlijk proberen door middel van een liedje tot dat gaat spelen, Scheng on de Geng. En ze staan ook in het Guinness Book of Records. 7 kilometer Polonaise. Natuurlijk heb ik het over Scheng on de Geng en de Nachtgraven. Veel zo'n tot maar is dat is een fan. Veel gewoon nu achterin, wie in de modern, die melodie. De optredens namen toe bij de Nachtgraven en ze trokken het niet meer. Frans Teunis moest solo verder. Iedereen had werk, hadden kinderen, nummer op allemaal. En toen merkte ik dat we door de week, als we landelijk moesten gaan optreden, nog gauw daar bijvoorbeeld op een dinsdagavond, dat die combinatie niet meer goed ging. Eerst komen we ons eigen herkenningsmelodie doen, de Nachtgraven Samba. De Nachtgraven zien weer we zijn. Ze zingen en lachen en dansen. Of de gaat alleen door, of je zet je hand zoet, maar veel hebben een hit. Waarom niet? Hè? En dikwijls bekend weer toch? Dikwijls geen Ja, maar ik had dat eigenlijk ook geren met de Nachtgraven bekend willen worden. Want uiteindelijk, die aanleefperiode, hebben ze dit te neergezet. Nee, die gelijk, snap je? Waar zijn die handjes? En dan gaan we allemaal zingen. 1, 2, 3, 4, ja! Is dat prachtig en allemachtig. En Scheng weer al de Geng is terug daar. Zingen! De stemming die is weer daar. Goed zo! Best wel binnen financieel door Scheng on de Geng? Nee.
Ik heb er wel wat van overgehouden toen. De mensen hebben me toen nog weggezet. Maar ik daar een eigen hoes van te kopen, helaas niet. Maar dat hoef ik niet. Ik ben gelukkig met hetgeen wat ik heb. Goed, geel en groen is de kleur van vastendag. Goed, geel en groen is de kleur van carnaval. Lol en plezier van de burger tot de morgen. Goed, geel en groen, zuus de noe weer uit van al. Toen we Schenk aan de gang hadden, ja, dan stroomden al die azen die wilden het hebben. En toen moest ik een antwoordapparaat gaan pakken. En voor boekingen moet die bellen, 0 zoveel, huppele, puppele, pup. En toen kwam het carnavalseizoen en Frans Teunis zat toes. Dat is wat toen iedereen zag. Vroeger zakten ze in Maastricht en ze door de Grote Staat liep. Hé Franske, en jong, vanavond aan de gang. En toen liep ik door Maastricht. Weet je wat de luiden zijn? Dat gaat even Teunis. Begrijp ze het verschil? Toen ik dat heb gehuurd, ben ik naar huis gegaan. 10 uur te morgen gereden, op de grond gelachen en met een foto opgezet. Lui moeten contact met de hebben en niet via. En dat, ik heb dat wel eens gezegd, Tom. De Teunis springt nog wel voor €50 op een biljart. Ja, wat mij niet dat doet. Ik hou van mezelf, wil ik gelukkig zien. Wil ik uitstralen naar andere mensen toe. En dat lukt me meestal wel. Dus voel ik me gelukkig. Ondanks dat ik ook mijn negatieve kanten in het leven, dat ik dat tegenop loop. Daar ben ik bijzonder trots op. Dus, dat kruisje, dat heb ik overal bij me. Dat is van oma? Oma ja, oma Zaliger. En mijn moeder, ik heb geen familie meer, dus helaas is mijn familie laatste lid april gestorven. Die broer, ja. Ja, Nico. Maar daar wil ik niet over praten. Nee, dat hoef ik niet. Dan heb ik het moeilijk. Als het goed is, dan wordt vandaag het tweede kleinkind geboren van Nico. En niemand weet het, alleen hij weet het, hij heeft het gezegd. Zus, wat Teunis is, zo goed. Geen natuurtalent, zingen ballen niet de band. Moeten lezen, kinder niet, balt altijd hetzelfde lied. Met trekje rond de Monica, de Polonaise en Hopsasa. Ieder kind die melodie komt zingen met me mee. Hey, Pieke, het goed! Ik ben 68 jaar, ik hou van het leven, ik hou van andere mensen. En als ik die zijn lachje, gehandicapten, moest een keer met me metkomen en ze zijn groete hoe ze optreden. Pas ik even de pech in mij opgetrokken, 800 kinderen zitten daar. De Kump Gans Limburg, bijna noem ze maar Beppie, noem ze maar op allemaal. Die vinden het geweldig. Die strelen dich en dan ben ik bij een paar jaar content.